miljoen mensen in de Hoorn van Afrika. Ook in het rustige Somaliland, een semi-autonome regio van Somalië. Daar is bijna de hele veestapel bezweken en wordt nu gevreesd voor hongersnood. De droogte in Somaliland is nu levensbedreigend voor mens en dier. Deze boer vluchtte meer dan 700 kilometer van zijn geboortegrond vandaan. Maar ook aan de andere kant van het land sterft zijn vee onder zijn ogen. En vee was Somalilands belangrijkste exportproduct. Door de aanhoudende droogte van de afgelopen 3 jaar is meer dan 80% gestorven. Zelfs in de vruchtbaarste gedeelte van het land. In een goed jaar is het hier helemaal groen. Dit is het vruchtbaarste gedeelte van Somaliland. Eigenlijk een veilige haven voor veehouders. Maar door de uitblijvende regens is het hier nu bezaaid met dode dieren. Het westen van Somaliland stroomt nu vol met klimaatvluchtelingen uit andere delen van het land. Niet meer in staat zichzelf te voeden, afhankelijk van buitenlandse hulp, hongerig, ongeduldig. If we want to save lives, it's now. We need action now. It's not tomorrow, it's not after tomorrow. It won't help. Because when the people lost their animals, now people are starting dying. And it's very, very difficult to control the situation now. Dat blijkt. Er is een vrachtwagen vol voedsel aangekomen van een Duitse hulporganisatie. Goed om de magen van 450 vluchtelingen te vullen. Maar de toegestroomde Somalilanders weten dat dit lang niet genoeg voor iedereen is. De distributieplek wordt bestormd. De politie probeert vergeefs orde te handhaven, maar iedereen pakt wat hij pakken kan. In de verdroogde hoorn van Afrika is het nu vechten om het voedsel, ieder voor zich. In heel Somalië is de droogte tot ramp verklaard. Er wordt gevreesd voor een herhaling van de hongersnood in 2011. Toen kwamen daar 250.000 mensen om het leven.